luister dan niet, wie zoet weren. Wat er... Sorry, Wat gebeurt er? met de pool ging ik tegen de pool. Paal tegen paal. Ja. We koesten niet als... Ja, staat er nou... Ommerharp, sommerharp. Ah! Ah. Eens kijken of we hier een gevoelige snaar kunnen raken. Een goedemiddag. Hallo, goeiedag. Bent u meneer of mevrouw Sommer? U moet de harpenbouwer hebben, of niet? Woont hier echt een harpenbouwer? Ja, zeker. Ik Mogen zal we het binnenkomen? roepen. Van mij mag u binnenkomen. Oh, wat leuk. Ja, dit Wij- is de wij dachten- harpenbouwer. Wij dachten, hier geeft iemand les op de harp. Nee, dat hij doe ik bouwt niet. harpen. Maar u bouwt harpen? U wil les hebben. Nee. Hi, ik ben Bas Van sommen. van L1, programma Onderweg. Kent u het? Nee, Oh, u bent wel lekker eerlijk, hè? Is ook helemaal niet erg. ik kijk nooit. Wij maken een Nee, programma dat doe ik, gebaseerd op toevallige ontmoetingen. Wij rijden dus kriskras door de provincie. En als we ergens iets zien waarvan we denken van, dat triggert ons. Oh. Dan gaan we erop af, knopen we een gesprek aan. En dat levert al ruim 8,5 jaar hele leuke dingen op. Hele leuke gesprekken. En Aha. vooral ook hele leuke dingen die mensen doen. Mm. Bent u professioneel harpenbouwer? Ja, kom maar binnen. Kom maar kijken. Ja, ik ben heel benieuwd. Ja, pas op met dat ding. Dat ding, voorzichtig. Kijk nou toch. Heeft u iets meer licht? Ja, niet heel veel. Dit is Dit het. is het. Een zaklantaarntje. Maar Maar deze 4 heb ik allemaal zelf gebouwd. u bouwt ze toch niet in de woonkamer? Nee, in de kelder. Oké. Dat is het werkplaatsje. Mag u ook zien hoor. Ja, ik ben reuze benieuwd. Maar... Oh, daar staat een... Is dat ook een Dat harp? is de eerste harp, ja. We zijn 5 jaar geleden zijn we met z'n tweeën 3 maanden naar Ierland getrokken. Naar Galway. En daar is een instrumentbouwer. Die bouwt vooral gitaren en andere snaarinstrumenten, maar ook harpen. En daar heb ik de eerste harp gebouwd. Die heeft u in Galway gebouwd? In Galway in een prachtig werkplaatsje. Oh, Galway Ja. is zo'n leuke stad. Ja. Ja, Het hè? is een studentenstad. En een muziekstad. En een muziekstad. Ja, heel Ierland is van de Een muziek. toeristenstad. Wat zegt u? En vooral een toeristenstad. Ook. Maar wel heel erg leuk, ja. Het bruist in Ja, Galway. ja. En dat vond ik zo leuk, want je bent er een beetje op de grens van het onherbergzame achterland. Ja. En dan, dat contrast is heel, heel mooi. Maar Ja, ik was in de werkplaats bezig daar en Monique die was vooral aan het wandelen. Dus die is heel vaak ook naar Connemara die kant op gegaan. ja. Gelopen en een stukje gebust en zo. En we hebben daar in vakantiehuisjes om de stad heen hebben we dan die 3 maanden gelogeerd. Oh, wat Dus, leuk. ja. Oh, wat leuk moet dat geweest zijn. U heeft zich surf gewandeld, denk ik, Ja, 3 maanden lang. heerlijk. Je kan er prachtig wandelen en de Ieren zijn hele leuke mensen, dat Leuk, weet hè? u dan ook. Ja. Ja, mooie Ze zijn op een gesprekken hele gehad. leuke manier heel erg nieuwsgierig. Ja, absoluut. Maar ja. ook wel oprecht geïnteresseerd. En ze vertellen heel veel leuke dingen. Hè. Ze Ja. maken altijd grapjes en zo. Dus ja. Hey, Ja. maar dat hele grote object wat daarnaast die kleine... Dat is gewoon een lamp. Oh, dat is een lamp. Oh, dat is gewoon een lamp. Dat is een lamp. Ja, Marokkaanse lamp volgens mij. Oké. Hey, maar het feit dat hier nog 4 harpen staan, betekent dat die nog te koop zijn? Die zijn te Jazeker. koop. Ik kan, Ja, maak maar nee, ik reclame. wou zeggen, je kan een bod doen, maar ik kan geen bod doen. Dus dat Maar- is ook een vaste prijs. Dit lijkt me ongelooflijk veel werk. Ja, Het maken van een harp. Ik doe er nou meestal 3 maanden over, zo'n grote harp. Ik heb ook kleintjes gemaakt. En dat gaat wat sneller, dat is wat hanteerbaarder. Maar ik ben er wel een poos mee bezig. Maakt u ze nog groter? Dit is mijn grootste. Anders krijgt u ze niet meer uit de kelder, denk ik Ja, ook. het Hè? wordt zwaar. Ik heb er ook een paar op zolder staan en ze van boven naar beneden sjouwen en andersom. Dat is ook lastig. Nu heb ik er zo goed als geen verstand van. Is dit gangbaar, die gaten
Ja, je moet er in ieder geval bij kunnen komen om de snaren te verwisselen. Hè? En voor mij dus om de snaren Och ja, erin natuurlijk. te stoppen. En het zijn surfacegaten en klankgaten. Dus ze horen erbij, ja. Maar dat heeft dus ook duidelijk wel invloed op de klank. Want is dit eigenlijk Ja, een beetje de Dit klankkast? is de klankkast. Ja, waarschijnlijk wel. Maar ik weet, het is heel moeilijk te zeggen wat er nou precies de klank bepaalt. Alles met elkaar bepaalt de klank. Dus de houtsoorten. Ik heb hier notenhout gebruikt en hier, hoe heet dat? Naaldhout, maar wel een heel speciaal soort naaldhout uit Zuid-Duitsland. En dit is dan eshout. En dit is dan oud hout, wat ik dan tweedehands heb kunnen kopen, wat veel mooier getekend is dan als je het nieuw koopt. En dit is kersenhout. Van Ja, ook dat hele mooie mooie oude roodbruin. planken die ik ergens vond. Ja. Ah, dus u maakt... Wat leuk. U hebt niet alleen oog voor detail. Want u zegt, hè, als ik tweedehands hout koop, dat is mooier. Ja. Hoe noemde u dat? Die tekeningen in het Getekend? hout, hè, die vlammen en zo, Ja, en kleuringen. Maar u gebruikt dus ook, niet alleen voor de mooie tekening, maar ook planken, kersenhouten planken gebruikt u Het om... begint met planken, ja. Ja, dit was dat kersenhout, dat vond ik dat werd aangeboden door iemand met een manege. En die had er in een hoek van een hal hout wat er al 15 jaar lag. En dan denkt u van, daar kan ik een harp van maken. Dat kon ik voor een paar tientjes kopen. Ja. Geweldig. Trouwens, is dat nou de vloer die zo kraakt of zijn dat jouw knieën, Mitch? Nee, Ook knieën, ja. mocht u dat thuis horen, het is de vloer. Ja. Nou ben ik eigenlijk wel reuze benieuwd, want dat is toch de standaardvraag. Als je dan toch snaarinstrumenten gaat bouwen zelf, waarom dan niet bijvoorbeeld gitaren of violen? Ja. Waarom een harp? Ja, ik had al eerder wat met de harp. Ik speel vanaf kind zijn speel ik dwarsfluit. En, Dat verklaart alles. Ja, precies. Nou, maar de combinatie fluit-harp Oh ja, is een hele mooie. ja. Dus dat kende ik al. En daardoor ken ik de harp een beetje. En op een gegeven moment ben ik ook gewoon op het internet een oude harp gaan zoeken. Om zelf wat te rommelen ermee. Toen kocht ik dus een hele verkeerde harp met heel slecht hout en snaarlengtes die helemaal niet klopten. Dus die heb ik weer van de hand kunnen doen. Maar daardoor ben ik wel getriggerd, denk ik. En toen we een keer in Ierland waren, kwamen we langs die instrumentmaker. En daar zagen we dat hij aanbood om een instrument te bouwen zelf. Dus toen kwam dat weer terug van die harpen. Dus u had dat plan niet al hier? Dat plan ontstond pas later? Ja, tussen Om twee die vakanties in. Dus de eerste vakantie zagen we dat hij mooi dat verhaal. aanbood. Ja. En 2 jaar later, hij stond ook op het internet natuurlijk, dachten we van nou gaan we dat doen. Wat leuk. En dan gaan we daar 3 maanden voor uittrekken. Maar wat is nou... u zegt de combinatie met dwarsfluit. Wat vindt u nou zo mooi aan een harp? Ik denk dat het zo basaal is. En daarom heb ik ook gekozen voor de alleroudste harpmodel wat je nog kan vinden. En dat is die. Is dat ook een beetje waar vroeger de minstrelen mee op pad gingen ook? Ja, de barden in Ierland. Het baarden, ja. Ja. Het is een instrument uit rond 1360 geloof ik. Ongeveer die tijd is het teruggerekend. Toen reden ze op hun paarden door het land met dat ding op hun rug of op hun schoot. Ja, of aan het hof. Hè? Ja, Had je en ook die een gingen bard? dan, ja, van hof naar hof reden ze daarmee. Om dan de verhalen te vertellen. Dus dat basale, dat vind ik wel heel interessant. En ook wel dat je melodie en begeleiding zelf speelt. Is het daar ook begonnen, in die Keltische tijd eigenlijk? In dat tijdperk? Dat is wel een hele belangrijke ontwikkeling geweest in Ierland. Want in Europa bouwden ze ook wel harpen en in Noord-Afrika ook. Maar dat zijn hele andere soorten instrumenten. Ja. En in de Keltische tijd heeft dat zich ontwikkeld tot dat soort harpen. En dat was ook wel in ik denk, het gebieden van de Kelten ook. Hè? Dus Noord-Frankrijk ook.
Dus, Het is natuurlijk ook onlosmakelijk verbonden, het instrument, met ook die mythische sfeer, hè, die ook altijd rondom Ierland, Schotland heeft gehangen. Heel veel verhalen, legendes en zo. Het is een legendarisch instrument. Ja. Ja. Ik durf het nu toch te vragen. Mogen we even samen de kelder in? Oh, ik dacht, mag ik een stukje spelen? Zo? Nee, we komen zo meteen nog even terug. Dat is dan een mooi einde aan de volgende aflevering. Hoe komen we daar, de kelder? De volgende aflevering? Laat u dat maar aan ons over. Het is buitenop. U zat in de tuin. Oké. U zat ook niet op een harp te spelen. Jawel, natuurlijk. Heb ik niet gemist.